Goedemiddag, het is 4 uur en dit is het nieuws in Joert. Diep bij de basisschool van Akrum komt in actie voor 2 beukers. Ali Abbas en Ali Hassan binnen 4 en 4 en moeten waarom naar het land van haar ouders, Afghanistan. De ouders van Ali Abbas en Ali Hassan vlechten alweer verlien voor de Taliban. Nou maar ze waarom, ze binnen uitprocedeerd. De beide jonkjes binnen in Akrum binnen en even ze squallen, maar ze hier blijven. En dus komen ze in actie. Brieven binnenskreun naar de gemeente en ik naar 2 Kamerleden. Wij vinden het toch wel heel zwaarlijk dat een gezin met 2 Lietse beren naar Afghanistan uitzetten wordt. Terwijl je toch eigenlijk al wel weet dat de situatie in Afghanistan gewoon heel instabiel is op dit moment. En wij zijn toch wel heel benauwd dat dat heel gevaarlijk wezen kan voor dit gezin. De termine is kwad, 16 maart al is de uitzetdatum. Toch zo zien Akrum dat haar een actie vertuten docht. Op dit stuit wordt er hut werken om de saneemde ierstokjesboot bij het aquavarium in Grauw uit het water te heljen. De boot is zonken en no matter fort. Maar dat valt nog net aan. Er wordt eerst bezocht het water eruit te pompen. De boot is makken, terug de Amerikaanse kunstenaar Rob McDonald. Hij makke de boot van ierlollystokjes met been. Het skip wie bedoeld om het aquavarium te promoten. McDonald zit er wat teleurgesteld bij. We made a miracle come true. Even Guinness has said this boat would never work if we made it. It's been sailing. We've sailed it all the way over to London already. This ship does a great job. She's a terrific boat, or was a terrific boat. And I think she will be again. I'm the kind of guy that believes in miracles. En zo correct is bekend worden dat het schip in 2 brutsen is. Aansteen joert om 6 uur, meer daarover. Goed 70 actievierders van Red de Sionsberg uit Dokkum binnen van de morgen op nij aanzet naar Den Haag. Want het is Joert weer een belangrijke dag voor het Dokkumer ziekenhuis. In de Tweede Kamercommissie Volkszoens wordt praat hoe de saneemde bedcentra. De actievierders, waaronder ik wethouder Boersma, vinden dat de Sionsberg er in de toekomst net zonder kan. Geboortezorg, daar moet je snel bij wezen. Dus binnen 20-30 minuten is de hele gemeente hier bereikbaar, maar ook de regio. En dat vinden wij tegenwichtig, dat dat overeind blijft voor de Sionsberg, maar echt voor de omgeving. En daar zijn we Joert natuurlijk op hammeren bij de Tweede Kamerleden in Den Haag. De dieken onder de IJsselmarkust willen tenij ook met satellieten in de gaten houden. Weddenschip Friesland had meedien aan een project van de Europese ruimtevaartorganisatie ESA. Het bestuur is tevreden over de uitkomsten. Mijn satellietinspectie binnen Lietse afwijkingsontdekking volle beter te zien. Wel worden er ook nog reguliere mettingsdingen. Een soort toeristische attracties in het Frieske marktgebied binnen min bereikbaar voor roemveertboten. Dat staat in een rapport van de Frieske roemveertbedrijven. Die kunnen mij als skippen bij Gliks net onlezen bij het stoomgemaal bij de Lemmer. De provincie zei dwanen te wezen met plan voor meer onleesplakken. Het Friesland House in New York krijgt geen subsidie meer van de provincie. Het agentschap voor Frieske bedrijven is in 2009 openen bij het 400-jarig bestaan van New York. De provincie had er goed €100.000 in stutsen. Maar die subsidie die houdt nou op. Vooral omdat het Friesland House zo succesvol is dat het wel zelfstandig de kosten dragen kan. Het succes zit echt in samenwerken. Dus geen grote managementlagen of projectlagen, maar gewoon bottom-up met elkaar een kantoorruimte zoeken, een agent zoeken die bij ons past met de nuchtere Friese aard. En met elkaar de handen uit de mouwen, meerdere keren per jaar naar New York en gewoon het werk opzoeken. 14 Frieske bedrijven broeken het Friesland House New York als sporten naar de Amerikaanse merk. Een bijzondere opdracht voor de Ljouwte jongeres Elske de Wal. Ze zong nou snijn in een tv-programma een duet met vrouwtster Lionel Richie. De Amerikaanse zanger die het vooral in de jaren 70 en 80 hits als Hello en Dancing on the Ceiling hier, is in Nederland om zijn nieuwe cd met alle duetten te promoten. Voor een optreden in het RTL-programma Live for You waar Elske de Wal vregen om met Richie het nummer Angel te zongen. Nou, ik ben wel heel verbaasd natuurlijk, want dat verwachten ze helemaal net. En ik vond het echt superleuk, want hij is natuurlijk, dat is natuurlijk een icoon en een vrouwster. Dus ik ben wel heel vereerd. De jongeres werkt op stuit aan haar tweede album, dat in mei uitkomt. Al druk aan het oefenen. Het waren dan nog, Joen dan klart het op en neemt de westenwind in Kreeft aan. Vannacht wordt het zo'n 2 of 3 graden. Morgen in de luchtbron kan er een buiken vallen en leidt de temperatuur om de 8 graden heen. En er zit dan een west-noordwestenwind en die is matig ontkräftig. En ontzaf je dit joert, dadelijk ging je naar Heer K-route en 180 graden. En om zijn zoren is er weer een nijjoert. Graag tot dan.